Eigenlijk best wel goed. Als ik van tevoren had mogen zeggen dat ik bij de top 4 zou eindigen, dan was ik denk ik tevreden geweest. Maar het is nou even zuur omdat ik dan net buiten de medailles ben geëindigd. Dus als je dan toch weer in de top 4 zit, wil je eigenlijk ook 1, 2 of 3 zijn. En ja, vierde plek is net even kloten. Hoe kun je dat nou samenvatten? Hè? Van, ging er dan iets mis of is het gewoon toch altijd maar weer geluk hebben? Hoe moet ik dat omschrijven? Geluk hebben is het niet echt. Het komt echt aan op skill. Maar ik denk dat de combinatie was tussen spanning en een beetje een windje. Ja, je merkt nou ook dat het een beetje waait. Het is hier een beetje wisselturig in Rio. En omdat ik zo gespannen was, werd ik er een beetje door verrast. En het resultaat is dat ik de laatste twee matches niet meer op mijn normale niveau zat. Ja, en wat nu? Nu keihard trainen voor de volgende. En in 2019 is het wereldkampioenschap in Sertogenbosch. En daar kunnen we ons dan plaatsen voor de Olympische Spelen in Tokio. Voor die tijd heb ik nog, over anderhalve maand, heb ik nog een wereldbekerfinale waar ik hartstikke hard voor moet trainen. Dus bij mij stopt het niet. Ik ben er gewoon nog volop in training. Je bent eigenlijk nog jong genoeg, hè, om nog heel wat Olympische Spelen mee te maken volgens mij. Ja, ik ben nu 21, dus als ik er nog 3 kan doen, zou het mooi zijn, toch?